In december 2017 banen de opvangboerderij van het lichtpunt onder Voorwij in Kalmersweg volslijn af. 2,5 jaar had het dwarren voordat er uiteindelijk zet weer koe maar nijbouw. Het is heel dreig. Eerst bij een maand of zo'n 8 met de verzekering op tafel. Je moet bewijzen hoeveel scheer je hebt. En dan kom je in het circuit met de gemeente. Wij gingen eerst een soort U-vorm inhalen. Maar daar werd de welstandscommissie net van geschermeerd. Dus moest je opnieuw weer beginnen. Mijn wandel is dat toch een proces van meer dan een jaar. En toen weer nou het bewoners die geen probleem. Die dachten dat je hele zware patiënten niet zo'n. Maar dat was de bedoeling net. En nou ja, Zuidwanden is het alle weer uit. We hebben geprobeerd om een gebouw te maken dat aansluit zeg maar, in het lint van Kalmersweg. Dus straks een nieuwbouw van 2 gebouwen. Zeg maar een soort binnenhof waarbij we de loods zeg maar, die achter nog is, de sociale ruimtes waar we zitten, die ik aansluiten zeg maar, bij dat hofje. Alle bewoners die krijgen daarbij een eigen voordeur. We zijn heel blij dat het Safier is, want je wordt toch een beetje ongeduldig. En we zijn heel blij dat de stichting die dit verzorgt, Safier komt is, dat de bouw begint. Er willen 20 nieuwe appartementen realiseren. Jan Visser is bewoner van het eerste oeren en hij mocht waasje de eerste peel slaan. Prachtig mooi. Niets anders dan normaal op auto. Vind ik heel mooi. Na zoveel jaar dus vinden we het mooi dat we een plekje krijgen. Het lichtpunt werkt bij een unieke constructie om haar bewoners te begeleiden. Het is al je vrijwilligerswerk, alleen die mensen moeten wel professioneel benaderen worden. En dat doen dan een paar mensen die het even betalen worden. Maar dat gebeurt dus door het Rijk. De bron heeft een flinke impact op het dorp. Het ging zo snel, ik weet het nog wel, ik stier op het dik. Ik werd toen burgemeester hier en dan was het een beetje de boel wat in de gaten nog in goede banen leiden. Maar het ging ontzettend snel en toen ging die bron ook nog helemaal naar achteren. En via de zolder, ik zag het nog van me, zo razendsnel. Dus de mensen weer haven en goed kwijt. Ja, en dan is het is nu dik 2,5 jaar verder. Ach, betrekkelijk snel, maar we gingen graag sneller worden. Nou ja, ik had het toen metmaken met de bron. Hè. Dat was toch wel ingrijpend. Ja, en verder, ja, we moeten met de deur gaan. Hè. Nee, de bouwvak doet er dan maar hierbij. En dan hopen we dat we daar redelijk voor binnen.